Minister Hugo de Jonge was vandaag op werkbezoek bij huisartsen in Rotterdam. Ze maken zich zorgen dat de vaccinatiebereidheid in achterstandswijken laag is. Hij sprak ook met huisarts Shakib Sana, die aan de bel trok over dit probleem. Ja, het was heel erg, een heel belangrijk bezoek. Dat wij een heel lage vaccinatiegraad zagen. Het was ongeveer 2-3 weken geleden. En dat wij binnen 3 weken dat er een minister op bezoek komt om eigenlijk ook vanuit zijn ambt en functie ook het belang van een goede informatiecampagne, wat helder en toegankelijk is, om dat ook te onderstrepen. Maar ook een startschot te geven aan een andere campagne. Wat gaat over mensen misschien in andere talen informeren. Dus hoe kan ik ervoor zorgen dat mensen die gezondheidsverschillen hebben, die wat laag geletterd zijn, ook bij de goede informatie kunnen komen. Ook Marlieke Ridder ziet dat er een grote behoefte is aan simpelere communicatie over het vaccin. Ze werkt als straatdokter in Rotterdam en is blij met de nieuwe flyers en posters die ze nu kan uitdelen. Sommigen hebben alleen maar plaatjes. En de boodschap, er zit niet zoveel uitleg bij over het vaccin. Het is vooral laat je prikken en bij die mensen kan je meer informatie vragen, bij ons. Dus het is ook voor mensen die amper kunnen lezen of voor mensen die aan iemand moeten vragen om het te vertalen, is het handelbaar. Ja, minister Hugo de Jonge, hoe was het werkbezoek vandaag? Ja, mooi. Mooi om de gedrevenheid te zien van de huisartsen, van de straatdokter, om te zorgen dat je iedereen bereikt. En mooi ook dat Rotterdam met de GGD, met alle partners in hun wijk, echt alles op alles zet om te zorgen dat je iedere doelgroep weet te overtuigen. Op zich is de vaccinatiebereidheid in Nederland natuurlijk behoorlijk hoog. Alleen onder een aantal doelgroepen niet zo. Mensen die laaggeletterd zijn bijvoorbeeld. Mensen die de Nederlandse taal moeilijk machtig zijn. Verschillende migrantengemeenschappen. Daar moet je echt extra je best doen. Dak- en thuislozen, ongedocumenteerden. We zullen daar echt extra ons best moeten doen om die ook allemaal te bereiken en te overtuigen. Ook sprak Hugo de Jonge met Karima Moes. Ze twijfelde eerst zelf over een vaccinatie, maar is nu goed geïnformeerd en heeft zich laten vaccineren. Zelf werkzaam in het ziekenhuis en ook ik was sceptisch over het vaccin. Laten we daar eerlijk over zijn. En waarom? Omdat ik onvoldoende informatie heb gekregen over met name de langdurige effecten of gezondheidsrisico's die het vaccin met zich mee kan brengen op lange termijn.